Auto is op 100 meter van het startpunt. Start is gevallen. Goede start aan de binnenkant van Durk en Boko, maar er zijn er meer die hard kunnen beginnen. Aan de relingzijde Durk en Boko. Tweede spoor is voor Gigant Greenwood. Derde spoor is voor Gustafsson en zo gaan ze de eerste bocht in. Nog altijd de voorbenen ertussen van Durk en Boko, dat blijft ook zo. Gigant Greenwood wordt teruggenomen, wil nu naar de binnenkant, maar daar zitten weer een paar voorbenen. Dat zijn die van Fabio Bianco, dat zijn ook hele dure. En aan de buitenzijde gaat u naar voren Gustafsson. Gustafsson aan de buitenzijde wil die leiding wel overnemen op dit moment. Uitgeschakeld, nummer 7, 7 galop. Moet daar even gas voor geven, maar is er nu voorbij. Gustafsson de leider, daarachter Durk en Boko. Gigant Greenwood kon er toch tussen, ligt derde. Vierde plaats Fabio Bianco. Vijfde plaats daarachter volgt dan Benji Boy. Die heeft voor zijn doel een hele beste start gehad. Achter Benji Boy volgt dan aan de relingzijde Floor Petnik. Het tweede spoor komt daar nu naast Major Brown. En achter Major Brown volgt nog Edgar Flevo. Favoriet, nee niet de favoriet, de tweede favoriet. Gustafsson die maakt het tempo, de favoriet ligt erachter Durk en Boko. Zijn wel de twee meest gespeelde paarden op de eerste twee plaatsen. Die komen als eerste de rechte lijn voor de tribune. Ze straks de finish passeren, nog een volledige ronde te gaan. Uit de start van het veld komt nu Major Brown in het tweede spoor naar voren. Major Brown begint wat terrein goed te maken. Dat geeft aan dat vooraan het tempo iets naar beneden is gegaan. Fabio Bianco gaat er nu uit en komt voor Major Brown uit. En zo gaan de deelnemers de laatste ronde in. Ebbingen drukt het tempo en dat doet hij heel duidelijk, heel zichtbaar voor iedereen. Ook John de Leeuwen is nu aan het opschuiven en zo gaan ze de runnersbocht in. Leiding in handen daarvan Gustafsson. Daarachter Durk en Boko. Derde aan de buitenkant is Fabio Bianco. Vierde aan de relingzijde Gigant Greenwood. Vijfde aan de buitenkant Major Brown. Zesde aan de relingzijde Benji Boy. Zevende aan de buitenkant Edgar Flevo. En achtste aan de relingzijde is Floor Petnik. Zo zijn de paarden voor de laatste keer in de rechte lijn overzijde met wind tegen. En dat is nu toch een vrij forse wind. Gaan ze op weg naar de laatste bocht. Leiding in handen van Gustafsson. Gustafsson aan de buitenkant schuin daarachter Fabio Bianco. Daarachter aan de relingzijde heeft alles nog over Durk en Boko. Major Brown ligt vierde. En daarachter aan de relingzijde heeft ook nog wel wat, maar kan er ook niet uit. Gigant Greenwood. Ze gaan de paarden de laatste bocht in. Lengtevoorsprong voor Gustafsson. En Ebbingen lijkt zich helemaal geen zorgen te maken. Inmiddels zijn ze halverwege de Tjarda bocht. Tweede plek aan de buitenkant is voor Fabio Bianco. Durk en Boko moeten de rug loslaten van Gustafsson. En helemaal uit de start van het veld komt nu toch nog een keer Major Brown. Zijn in de laatste rechte lijn. Gustafsson probeert zich nu af te zetten van het veld. Maar dat gaat nog niet zo makkelijk. Aan de buitenzijde Durk en Boko. Helemaal aan de buitenzijde Major Brown. Gustafsson leidt nog altijd aan de binnenkant. Is ineens ruimte. Binnenkant voor Durk en Boko. Op weg naar de streep is het. Durk en Boko die wint. Durk en Boko, dan Gustafsson. En derde Major Brown. Vierde Fabio Bianco. Het scheelt helemaal niks.